Inspraak zonder inzicht leidt tot uitspraken zonder uitzicht. Je weet niet eens zoveel over die industrie hebben. Nee, niet zoveel, maar je hoort er wel eens verhalen over en zo. Hè? Als de plannen voor een industriehaven werkelijk goed zijn, dan zal het zwaarst moeten wegen. Even met de regering hier in Leeuwarden, hè. Die besluit ze. Wat kosten nou een paar boerderijen, huizen, weilanden en akkers? En wat betekenen nou een paar kassen en een lap tuinbouwgrond als het gaat om zo'n belangrijk miljoenenproject? Het antwoord is duidelijk. Dat hangt ervan af.